Hallootjes en welkom terug bij een nieuwe video. Vandaag maken we een winterse wandeling in de wonderenwereld van de Amsterdamse waterleidingduinen. Het vriest. Het vriest en het is koud en er dwarrelt sneeuw naar beneden. Het is nog niet koud genoeg voor de sneeuw om te blijven liggen, maar wel koud genoeg om je goed in te moeten pakken met dubbele handschoenen, dubbele sokken, dubbele sjaals, een muts en als het even kan een dubbele jas. Er lopen door de waterleidingduinen meerdere wandelroutes. Deze routes worden door middel van kleine paaltjes langs de paden uitgezet door de duinen heen. Vandaag gaan wij het groene pad bewandelen. Dit is de lange route vanaf ingang of vanaf startpunt bij de Zandvoortse Laan. Ik volg de weg via de zanderige paadjes en vind mezelf steeds meer in de serene stilte die me doet denken dat ik heel ver weg ben van de bewoonde wereld. Hoewel de auto's feitelijk maar een paar honderd meter achter me liggen, hoor ik hier niks meer anders dan het piepen van bomen, het fluiten van vogels, het geritsel van bladeren en de wind die langs mijn oren suist en mijn overvolle hoofd leegwaait. Hoe langer ik onderweg ben, hoe meer het landschap verandert. De dichte bebossing heeft plaatsgemaakt voor meer open vlaktes, waar de wind de bomen niet alleen opwaarts, maar ook zijwaarts heeft doen groeien. Verdwalen is leuk en een van mijn sterkste punten. Maar ik denk dat het vandaag beter is om op het pad te blijven. We naderen een van mijn favoriete gedeeltes van deze hele wandeling. Ik heb op dit gedeelte minutenlang alleen maar gestaan en gekeken naar dit geweldige weidse uitzicht. Deze prachtige lucht, dit heerlijke groen en het feit dat je overal kan kijken en niets anders ziet dan de prachtige natuur. Hertjes zijn ontzettend mooi, maar ik vind ze wel altijd spannend. Dus ik loop heel rustig langs ze heen en probeer niet mijn angst te laten ruiken. Ook hier heb ik even stilgestaan en de tijd genomen om echt even te genieten. Het kabbelende water en de prachtige lucht brachten mij helemaal tot rust. In een eerdere video was het mijn bedoeling om ook de groene route af te leggen, maar dan in tegengestelde richting. Het punt dat ik net liet zien was het punt dat ik het paaltje heb gemist en verdwaalde. Maar nu weet ik gelukkig precies waar ik heen moet.
zijn bijna terug bij het startpunt. Maar ondanks dat het nog goed koud is, hebben we toch een zonnetje gekregen. Die mij verwendt met een prachtige lichtval die ervoor zorgt dat alles net even iets groener en levendiger lijkt. Ik heb weer genoten van een prachtige wandeling en ik hoop dat jullie hebben genoten van deze video. Ik wil jullie vragen om deze video te liken, te abonneren op het kanaal en misschien eens een leuke comment achter te laten. Waar wil je bijvoorbeeld een volgende wandeling zien? Laat het me weten. Voor nu, bedankt voor het kijken. En vond je dit nou leuk? Kijk dan ook eens even de suggesties die hieronder staan. Doei!